Hoi man, leuk is een nieuwe video. Mijn naam is Lies en ik ga jullie vandaag mijn squishy collectie laten zien. Laten we beginnen. Ik heb er nog maar 3, maar ik krijg er nog 3 bij. Dus ik ga ze nu laten zien. Ik heb hier een ijsje. Ik heb hem al heel lang. Maar dus daarom is hij al een beetje oud en zo. En hij is vies ook aan de achterkant. Hier. Oké, laten we even gaan kijken hoe die squisht. Dan wil ik je een paar vragen stellen. Stelt u er maar meer dan een paar. Bijvoorbeeld een bol? Hij is een beetje slow rising. Laten we naar het volgende. Ik heb hier een melkpak van Ali. Maar ik heb het gezicht erop moeten tekenen. Want hij vervaagde heel vaak omdat de vriendin er heel vaak mee knipt. Hier is het dus een beetje mislukt. Maar hier is hij wel goed gelukt. Oké, laten we even gaan squishen. Eigenlijk is mijn oom een Bigfoot-jager en Hij voelt super zacht. Dan deze Galaxy Panda. Hij is van mostcutest.nl. En hij heeft wel wat, scheurtjes in de oren. Oké, en nu ga ik laten zien. Vertellen welke squishes ik krijg. Ik krijg zo'n eendje. Super schattig. Hij ligt met zijn beentjes. Ik krijg zo'n groot ijsje en een kleine ijsje. Maar ik ga nog wat laten zien. Nou, meer voorlezen. Jullie zijn te jong voor wat. Oké, daar ben ik dan. Dit is van de site Most Cutest, zoals jullie zien hier. Kawaii Squishies. En er staat hier Kawaii Squishies NL. Oké, en dit is de achterkant. Zo, en dit mag je niet doen met squishy. Dit wel en dit ook niet. En Most Cutest komt uit Amerika, maar dat is een hele rare site. Ik kan er niet goed op stellen. Oké, maar ik ga nu deze regels voorlezen aan jullie. Kawaii Squishy gebruiktips. Niet geschikt voor kinderen onder de 6 jaar. Zonder toezicht. Dat is heel belangrijk. Niet voor consumptie. Stop de squishy niet in je mond. Ontvlambaar. Niet in de buurt van vuur houden. Squishies zijn nooit helemaal perfect. Overal kunnen oneffenheden, kuiltjes, bubbeltjes. Dan scheurt het de verf of de sticker. Bijvoorbeeld een gezichtje. Net zoals bij deze. Bij een gezichtje. Op een squishy kan onregelmatig of scheurtjes vertonen. Sommige squishies hebben zwakke punten zoals oortjes, nekjes. Flauw flap deze onderdelen niet om, dan heb je grote kans dat het scheurt. Nou, dat doe ik niet, maar ik ga nog even deze stappen een beetje snel met jullie doornemen. Oké, kijk, hier heb je een hamburger. En die mag je wel zo doen, maar niet zo en ook niet zo. Dus ja, tot de volgende video. Doei! Mwah.